Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat lid reportages zien die in het verliezen maken binnen van het programma van de Gewest. Dat Gewest dat weer van de nationale televisie. Dat waren voor een groot part maken toch Johan van der Zee. En Johan van der Zee maken dus allerlei schitterende onderwerpen in Friesland. Die het soms ik heel net te plakken aan binnen. We gaan nu naar de tuin van Leroy. Ja. Du bent een Leroy-aanhanger. Ja, dat ben ik. Ik heb, nadat ik mijn pensioen hier ben bij Van Gewest tot Gewest, heb ik 12 jaar lang stinnenshout in de Eco-kathedraal in Mildam. Ja. En omdat ik dat wel mooi vond. Ik had een reportage maken in mijn laatste jaar bij Van Gewest tot Gewest. En toen dacht ik, had ik haast net meer werkje, maar ik toch wat in beweging. En toen heb ik Leroy gevraagd, mag je mij helpen? Oké. Ja. En dat wist ik toen al net. Maar waarom vind je het mooi? De natuur die toch die bouwwerken heen groeit. Er is beweging. Er is elke keer, als een hoesdel zegt, dan staat dat hoes daar. Als stapels, maar geen cement ertussen, dan veroordeelt er heel iets wat. Het veroordeelt misschien wel eens wat volle, maar het is een beweging die erin zit. Dat vind ik mooi. Oké. Ik zeg altijd, het is een bultstien en begint er maar eens even naar de Sjen. Als je zorgt naar Jereveen, de Europa-lenen of de Kennedy-lenen bij de sporthal, daar wie het verhaal, maar de reportage gaat even verder nog naar Bolzert. Dit is de tuin aan de Kennedylaan in Heerenveen. Aangelegd naar de ideeën en onder leiding van Louis Leroy, tuinman tekenleraar in Oranjewoud. De tuin wijkt af van normale plantsoenen. Het natuurlijke evenwicht is er hersteld. Om kalk in de grond terug te brengen en vocht en warmte vast te houden, gebruikte Leroy veel puin dat hij in de grond stopte en erover uitstrooide. Hij bracht hoogteverschillen aan om verschillen in de waterhuishouding te krijgen. Het resultaat: een grote verscheidenheid in de plantengroei. Oproep aan de bewoners van Bolsward. Kom meehelpen op de palen aan de milieutuin. We hebben ongeveer nog 30 mensen nodig. Velen zijn er al enthousiast bezig. Neem uw schop en neem uw hark en kom mee. Laat u niet weerhouden door het weer, u spoelt vanzelf schoon. Trim uw slank op de palen van de milieutuin in Bolsward. ...70 vrijwilligers, voor het merendeel kinderen, moesten er de eerste dag van de werkzaamheden voor zorgen dat het terrein voor beplanting klaar was. We hebben hier een milieugroep in Bolsward gekregen en die is dus gaan opereren om iets aan het milieu te doen. En die hebben gevraagd of ze in de nieuwe uitbreidingsplannen die erachter liggen, om daar straks eventueel een plantsoenaanleg te kunnen doen. We hebben toen tegen hun gezegd, we hebben hier een prachtig hoekje wat vrij komt te liggen tussen de bebouwing en de nieuwe bebouwing en de oude bebouwing. Begin nu daar eens te opereren. Dat is een merkwaardig stukje met een paar slootjes, een paar grachtjes erin. Daar is echt iets leuks van te maken. Probeert u daar nu als eerste stad eens te doen. En ik moet u zeggen, ik heb de indruk dat de eerste stad wel gaat slagen. Waarom vindt u het zo belangrijk? Wij vinden het zo vreselijk belangrijk dat dit nu is gebeurd door de mensen en de jeugd uit Bolsward zelf. Omdat in het verleden altijd de plantsoenendienst deze tuinen aanlegde en men het dan het gevoel had alsof het iets van de gemeente, iets buiten de gemeenschap zou zijn. En wij vinden juist dat de gemeenschap zelf de tuinen mee zou moeten aanleggen om te bevorderen dat ze ook gevoel hebben dat het van hun is. Wat? Kan dat zo doen, Harry? Zo, en goed voor. Geef me eens aan een speusje. We hebben dus een hele eenvoudige prent gemaakt. En met een groep biologen. En wij zijn meer de ruimtelijke figuren. We hebben ongeveer gezegd, daar moet een heuveltje komen, daar moet een heuveltje komen. En daar moet een begaanbaar pad komen die dus geschikt is voor invalide wagentjes. En rolstoelen en dat soort dingen. Er moet dus echt hier een begaanbaar pad gemaakt worden. Ik veronderstel dat dat dus door de gemeente wordt aangelegd. En dat soort dingen die u daarbij op ziet gaan, dat zijn zuivere voetpaden. En dat hebben we ongeveer gezegd, nou zo komt het. En de rest die ontstaat ook uit de mankracht die beschikbaar is. Kijk, ik woon daar. En als die tuin nog klaar is, heb ik er een prachtig gezicht op.
Moet hij mooi worden? Ja, hij moet mooi worden. En hij wordt ook mooi. Ja? Ja. En wat verstaat u dan onder mooi? Nou, artistiek. Hij moet artistiek aangelegd worden. En daar bent u nu mee bezig? Ja, daar ben ik nou mee bezig. Wordt het gezegd hoe u het moet doen of mag u zelf uw gang gaan? Nou, we mogen ook met fantasie werken. Volgens eigen inzicht. Ja. Ja. En wat zal dat nou gaan betekenen, zo'n tuin in de buurt? Nou, is dat niet prachtig? Als je 's morgens opstaat en je kijkt uit het dakraam, je ziet over die tuin. En je ziet al die kinderen daar spelen en ravotten daartussendoor. Dat is toch prachtig? Ik doe dit werk met plezier. Ja, ik ben tenslotte 76. Ja, ja. Ja, Dan gaat u gauw maar weer aan het werk. ja, nou, dat komt in orde. Bedankt. Verrek, er staat dat ding voor. Oh. Dat ga ik niet in de gaten hoor, maar Nee? het is prachtig. Ja, dat vind ik fijn. Heeft u gelezen dat ze hier op het ogenblik bezig zijn een milieutuin aan te leggen? Ja, ik dacht hier dat het een aprilmof was. Verlaten, omdat hier namelijk vele weken ook in stond. Nou ja, het zou wel goed wezen. Hoe bedoelt u dat? Nou, ik vind, ja, och, wat moeten ze er eigenlijk mee? Ik weet de bedoeling er eigenlijk niet eens van, wat het is, die milieutuin daar. Dat stond niet in de krant. Nee, nou ja, het stond er misschien wel in, ik heb er geen aandacht aan geschonken, dus... Dat interesseert u niet zoveel. Nee. Ook dat wordt wel wat. Dat is hier in Bolsward altijd zo geweest. Als iemand wat voor elkaar maakt, dan komt het voor elkaar hier, dan zijn de mensen er met akkoord. Dan kennen ze iemand bij die zeggen wat er gedonder hier in Bolsward met die rommel hier allemaal. Maar ik vind het van mijn kant vind ik het mooi hier. Hoe meer beplanting, hoe mooier. Nee, ik geloof net dat het al het kleer komt. Nee? Nee. Waarom niet? Nou, de meesten ben je nou wat stief. Ja? Ja. En heeft u een voorstelling van hoe zo'n tuin eruit gaat zien? Nee, daar heb ik helemaal nee. Gaat u zelf ook kijken? Wat zegt u? Of u zelf gaat kijken? Nou, het kleer het wel, ja. De Vries kijkt altijd eerst even de kat uit de boom. Ze moeten eerst eens even zien wat er allemaal gebeurt. En als het dan gerealiseerd is en men is druk bezig, dan wil men graag zijn medewerking wel geven. Is niet een grote gok eigenlijk? Ach, als we tegenwoordig niet meer kunnen gokken, dan kun je eigenlijk niets meer doen. Je zit aan alle kanten vast aan allerlei voorschriften. En dat betekent als je nergens meer een gokje durft te wagen, dan krijgen we een vreselijke saaie samenleving. Het is in het begin van het programma al gezegd, deze hele actie is het gevolg van een initiatief van de Milieugroep in Bolsward. Een groep die vindt dat ze voor de meeste vervuilingszaken bij de overheid en de bedrijven moet zijn. Maar toch zocht naar de mogelijkheid alle inwoners van de stad bij het milieu te betrekken. En toen deed zich deze gelegenheid voor, dus om met vragen en met plannen te komen bij dit nieuwe uitbreidingsplan. Toen hebben we gezegd, nou misschien is dit nou een positieve bijdrage die we als milieugroep kunnen leveren. En misschien dat je dan hopelijk tenminste een heleboel burgers erbij betrekt en ervoor interesseert. En als je eenmaal dus met zoiets begonnen bent, dan interesseer je ze misschien ook voor andere dingen. Hè? Want het ene komt dan van het andere. We hebben dus mensen geattendeerd op gebruik van andere wasmiddelen enzovoort. Dus door dit project kunnen er allerlei dingen aan de orde komen. Oh, zit het zo veel hoor. Maar dames, toen wij dus de plannen maakten hier voor deze tuin, deze, laat ik zeggen maar, biologisch natuurlijke tuin. Toen op een bepaald moment, toen zei iemand, het is ontzettend jammer dat een gedeelte van de werkmansbloei, dat die loost op het slootje hier, op die slootjes die hier door dit terrein lopen. Want die slootjes die wilden wij graag in hun, laat ik zeggen, in hun natuurlijke staat hebben, zodat er dus een gewone plantengroei kan ontstaan. Maar als dus het water van de wasmachine, waar dus eventueel fosfaten in zitten, als dat water met die fosfaten dus geloosd wordt op die slootjes, dan kun je praktisch zeggen dat de plantengroei onmogelijk is. Toen hebben we op een bepaald moment gezegd, nou zou het nou niet aardig zijn als we met die mensen die er op die werkmansbloei wonen een gesprek konden hebben. En als we nou eens konden zeggen, nou hier hebt u allemaal een zak fosfaatvrij wasmiddel. Want door het gebruiken van dit middel is er een aardige kans dat het dus gewoon lukt met deze natuurlijke begroeiing hier. Er zijn dus ook verschillende bewoners die de wc erop lozen. Ja, nou Hoe is zit het daar dan mee? Nou is dat natuurlijk
wel minder erg als de fosfaat van de wasmiddel voor de plantengroei dan. Ja, maar dan zit je weer met het schoonmaakmiddel. Het brengt er meer in dan de Jawel, wasmachine. jawel. Maar dat is niet zo net minder hoor. Nee, omdat het er zoveel, de hoeveelheid is zo groot, daarom is het nadelig. Op de tweede dag van de actie moest er geplant worden. Door het slechte weer was het aanlegwerk van de eerste dag niet af. Maar toch konden de weer in grote getalen opgekomen kinderen genoeg doen. Deze keer onder leiding van leerlingen van de opleiding voor huishoudsschoolleraressen. Prima plan, zat het in Bolzert Delzet worden, dat kan bouwen. Is dat er eigenlijk nog? Want dit jaar Volgens mij is dat er net niet. Nee, dat is misleidend toch? Er zijn nogal wat Leroy-ideeën toch net goed komen. Ja. Hij had bij Parijs had er dingen die hij had op een heel soort plakken had er onzet nieuw, maar dat slag er dan net. Nee. Hij had ook wel ruzie gekregen op, want Saman weet het ook wel. Ja. Die oorzaak van zijn eigen mening uitkwam. Hij had in Grains, daar is nog wel een Leroy-tuin. Ja. Wat het gek is dat de mensen in Grains hadden alweer over Leroy en wij hadden over Leroy. Maar daar had er ruzie gekregen met wethouder Iepke Gietema. Had hem romlutsen, maar daar ben ze nog altijd wel op deze manier ondergaan. Wat die Bolzeter zei in de reportage, het zou wel goed wezen. Dat is, meer is het dus ik net, zeg maar zeggen. Maar het is een beetje roeg. En dat ben wij toch wel net. Het is, nou, dat wil ik net. Nee, maar je tuntjes zou je door heel Friesland rijden. Knappe krezen, tuntjes al hier. En hier is een brak steenbouw. De Roy die fietste door Heerenveen. En dan zei er in de tuin ondergang en dan zei hij, wat zoekt u? Hij had hier wel bij u geweest. En dan zei hij, dan moest nooit weer menen. Dan moest het gewurrel litten. Nou, dat had ik bij net in. Maar ik vind het mooi, wat er in Wildam staat. Oké. Trok groeit. Ja, maar dan krijgen we dus het volgende verhaal van, wij zeggen dan altijd van, het is een hoop steen bij elkaar dingen. Dat ken ik letterlijk de waan. En dat die Jan Faber, wat deed dat trouwens? Dat deed er in de buurt van Moenijn. Okay. En die reportage had ik net maken, maar die had Matten van Kam. Matten van Kam die hier een cursus volgde ook om televisieverslaggever te worden. En die had bij u één keer een kans gehad om een programma te maken. 99 over Jan Faber. Het is een hele grote voldoening. Hè? Ik ga hier 3 jaar mijn werk gaan. Ik ga 30 jaar werk gaan om ze te vinden. Hè? En te versjouwen, om ze bij elkaar te krijgen. En nu het klaar is, aan de ene kant, heb ik wel een gevoel van nou is het uit. Hè? Maar aan de andere kant, dit is een levenswens. Maar je weet het, ja. Precies zag ik het in de hol hier.
Zwier werk, Tamminga? Ja, ik ga het zwit op mijn holle steen. Het is net je dagelijks werk, maar het is toch prachtig mooi om zo even met je al het begin te maken van dit monument, wat Jan Faber daarnaast een oormaatje zal. Het spreekt je me aan als commissie. Ja, ik vind het een heel mooi monument. Jan Faber is er in het begin, dat is al meer dan een jaar geleden, maar kom met het idee. Wij hadden er samen met de commissie en ik met de landschapsarchitect van Uitseenst hoe praten hoe het worden moest. Er is nog wat aan veroren en zo. Uiteindelijk ben we op dit concept komen en dat wordt nog uitwerken. En wij vinden het de moeite waard. Een stukje landaard, kun je eigenlijk zeggen. En toen kwam ik daar en toen zei ik tegen hem, jongen, hoe komen die stenen al jaar? Ja, hij zei, dat weet ik ook, maar het is wel een kruis. Nou, ik zei, maar ik ze wel opzien. Ja, hij zei, jongen, de trekker en de wijnstie en kleer. Hij zei, maar dan mag je net in je leden letten, alles opzien. Nou, ik ga het voordienen, ik ga jaren achterna, ga ik oorniks dingen, alle yes met hekkeling. De stingen weer opzien. De boer die zei, dat mag het ook bij mij doen. En nog een die zei, ja, bij mij ook, want alles gaat fijn. Dus daar wint de tegenblied mij. En ik nam alles mee, ik wist van niks nog. En de ene vond ik nog maar door, maar wat weer wist ik niet. Maar ja, dan komt een nieuwsgierigheid, dan denk je bij jezelf, ik mag het echt weten. En zodoende daar heb ik mijn staren gewoon die kennis eigen maken. En dat is nog staren gewoon 30 jaar lien. Nou, toen ben ik Scandinavië in vleien. Ik heb een bron opgezocht, 18 jaar lang met de vrouw hebben we de heenreizen. Je moet, als je een hobby hebt, dan moet je net dit leren. Je moet het trots hebben en er weer wat nice bij bedenken, wat betters, wat hegers. Heb je daar toen wat nice voen in Scandinavië? Nou, ik had het begrip gekregen van wat ze wij kwamen. Ik had de bron zocht, ik had een stien hierbij, ben ik daar met hen in en had ik jongen, ja, daar komt hierbij. Dus stien is een stien, zei men dan. Ja, maar dat is dus net zo, het is een boek als het ware. Ja, uiteindelijk is het eigenlijk nog de bron van alles. Want stien wordt zon en klei. En het gas hier om je heen en de bjemmen, die groeien daarvan, die mineralen en ooit nergens van. En uit de lucht wij natuurlijk, wel leven wij van, wel leven de kei van. Uiteindelijk ben wij alweer een licht stukje stien. Mijn slogan is, alles is altijd onderwijs. Dit is een parvier van de Botnische Golf. Dus de boppen de Aland-eilanden wij nog. Dus de een van de eerste plakken dat je stien lezen. Dit is een Aland, Rapakiwi, zouden we die nemen. Rapakiwi betekent in het Fins slechte stien. Maar dat is, staat gewoon dat een woord worden voor die hele groep stenen van Finland. Hele mooie, die rondjes dat nemen we oofiden. Dit is een kenmerk van deze steen, komt ooit nergens voor. Ik geloof van nergens hier op de wereld. Dan is dit, deze, dat is een Uppsala graniet. Deze ben ouder, die ben wel 2 miljard. En de binnen zelfs gewoon, die ben 3 miljard hier uit is, van diezelfde serie. Ben je recht opleund daarmee? Je kent het zien, hè? Maar dat is een kwestie van
hoe werken jou, hoe broeken jou lichaam. En dat is natuurlijk, ik zeg het zo, want je kent net zomaar hoe wij manshow spelen, want dan ga je erom, onherroepelijk. Je moet bewust de reg broeken en dan hoor je het vol en alles net. Meer kan ik net wensen. Dit is voor het nageslacht een teken, want er komen staren gewoon meer tijden dat je net meer zien kan hoe het wie. En dit is een monument in tijd, maar ook voor de streek. Ja. Ben je tevreden? Ja, heel tevreden. Van Zweden, Finland en daarneven liggen hier de stenen wijd verspreid, door ijsgeweld vandaar verdreven in een lang vervlogen tijd. Rotsen werden stenen, leem en zand, de keien vormen hier hun moederland. Hele mooie reportage, maar er is bij mij wel niks bleun van, want ik wist niet eens dus werd het weer, dat weer dan bij Monenijn. Is er nog? Nevens mij wel. Ja. Maar dat bloed maar gewoon achter. Er is net iemand die de prijzende of negatieve woorden hoe uitspreekt. Nee, maar had hem doen volgen. Ja. Koer hem eigenlijk ook en ben het daar echt in de buurt. Komt uit de buurt, ja. En nou, die had het met Jan van der Akker had het filmen. Ja. Dus met een Omroep Friesland ploeg had het doordien. Ja. En met Jan van der Akker wie een van de eerste filmers bij Omroep Friesland. Ja. En nou ja, dat had er bij u maar nogal wat wrakselen met de eindredacteur. Is dat bij u zoiets toe? Ja, want het is een lang lijn onderwijs, want in mei 98 worden de eerste stenen de deadline, zeg maar zeggen, en het wordt in 1999 pas in september uitgestuurd. Ja, dus daar had een hulle. Daar had een schot naar de gang geweest. Ja. Maar nu raar dat je daar niks meer van jaren. Nee, dat is ook wat deze reportage uit de West, maar daar had ik net zo'n soort verder van Sjoen. Nee, maar het is onfries, die stien. Hij gaat dan niet, nee. Scandinavië en zo. Ja. Maar we vinden dat spul hier al wel, want het laat je al nog. Het is door de ijstien is dit keer heen gebracht. Ja, uiteindelijk in de stien bij het Cliff is ik nog zo'n stien, zeg precies. Eigenlijk zo. Daar hebben we tekst op zitten. Daar hebben we tekst op zitten, dus die moet er voorlopig maar stien. Goed. Dit is het programma Gewest Friesland. Dat is er tak een week weer om je meer centen uit het oude programma van Gewest.